het mooslief op een plek zetten en dan kom ik u vertellen wat ik ga doen. Het mooslief op zijn plek zetten. Het is iets meer op de goed van de kinderen zullen zien dan het tuurtje over het zoengezicht van het mooslief. Wat is dit natuurlijk? Wat is dat verder? Ja, eminentie. Hallo, Mr. E. En goedenavond, hoe genoeg lustigheid aan zijn tempeliers. Hij stond niet staan. Den hoegen, hoe lustigen heiligheid. Gaat voor het groene. Paus Ivo Dictus XI, die kost niet. Die is opgetraind in een klooster tussen Maas en Niger. Dus hebben ze mij, Paus Alex, gevraagd hem te vervangen. Ik heb heel veel gehoord over het mooslief. Ik heb duizenden brieven gekregen met het verzoek om maar heilig te verklaren. Roland Dier kent dat gevoel wel, dat gaan die brieven krijgen. Hé jong? Dus, ik ben vorig jaar, toen moest ik getuigen voor mijn grote vriend met je Huls bij het Wiekertribunaal. Je werd wel die mens die mij iedere maand gratis de mesvien van zijn apostel hoeven liefhad. Even om kijken op het vriendelijk met de vastelavond. Wat ik daar zag, was met geen pen te beschrijven. 3 dagen lang plezier en chariteit. Geen onderscheid tussen arm en rijk. 3 dagen vrede op Heer. Er worden zelfs liedjes over het mooslief geschreven. En ieder jaar heeft hij een onbevlekte ontvangenis als de 3 stenen onder niemand te zien is. Daar wordt een stadsprins geboren. Het is een bombe. Zal ik even helpen? Te laat. De lui op het vriendhof die jijnte zelfs bij de aanblik van het zakken van het mooslief op dinsdagnacht. Zoveel aanbidding heb ik als paus nog nooit gezien. Na amper beraad kan ik dat ook annonceren en expliceren dat ik heb besloten het mooslief heilig te verklaren. Ik verordeneer dat er een feestdag van ieder van haar wordt ingesteld. En in haar geval zal dat niet 1 dag zien, maar 3 dagen. Te weten vastelavond zondag, maandag en dinsdag. Tevens zal iedereen elkaar op vastelavond zondag naar de 11 kanonstut gehuurd hebben een zalige vastelavond toewensen. En als je het niet ziet, kunt je tot erbij met het volgende gebed dat is speciaal voor haar laten schrijven. Laten we samen bidden. Ik lees een zin voor en Heer spreekt mich na. Wees je goed, mooslief. Vol van genade. De vastelavond is van u. Je zit de gezegende onder de vrouwen. En gezegend is zien een hoe genoeg lustigheid de vrucht van uw schoen. Nou, wel lastiger. Zalig mooslief, mooier van de vastelavond. Bid voor alle kasteleins die in plastic schenken. En leid ons niet in bekoring, maar verlos ons van de goedwilligen die met glas groeien. Amen. Hoe lustigheid. Ik ga het mooslief nu samen met u zegenen tot heilige. Als je de krans wilt pakken en het mooslief voor een nek wilt doen, dan zal ik jou zegenen. Onze niet is er die was niet, hoe zoeken we ons niet? Wat er ook gebeuren. Ja, zeg maar eens, Gerrit.
Dan maak je nu dus geen... Onthul het maar. Weet onder dat masker zit. Dat zal ik echt niet weten. Geurkultuur en blond is dan natuurlijk. Nu get het gedaan! Hier is even de krans, alsjeblieft, over een nek. Goeie. Gewoon beetje daar. Zie je toch wel zoiets nog eens? Ja. Hier dan. Ja, anders wordt de boys wel de rest van de avond vast. Zo ja, dat is fantastisch. Als je zo de rest van de avond blijft stonden in de boys, dan kun je het niet meer door. Ik heb nog andere dingen te doen, sorry. Ik zal maar gewoon zegenen. In de naam van de Vader, de Heilige Zoon en de Geest. Amen. Hier ziet nu Sint Mosvivica, de beschermheilige van de vastelavond. Maar is dat niet de beurs of wat is het? Nee, dat is een bijzondere beurs dat ik in San Reno moet kopen. Nou, en als je weet, als hij dus gezegend door Paus Ivo Dictus XI, dan is die een vastelavond niets meer hetzelfde. God heet in vrede en vermenigvuldigheid en een zalige vastelavond samen. Ja, ik denk dat dan niet verzonnen is, maar dan wordt natuurlijk ook bezien. Ja, met de liefde van de moslim, nee. Die hier er ook weer in. Iedereen is er nog. Als je het net zo kind, die weet niet wat het ene de kind zit, dan maak je het ook weer. Ja, die duurt wel, ja. Nee, dat is voor ja. Nee, dat is niet. Maar hoeveel heb ik zo? Ik zie er best eens in. Freude. De andere is binnen je hoofd. Freude, dat is echt een beste gasten. Kijk eens wat ik vanavond heb gedaan. Ik heb uw patrones heilig verklaard. Zit je dan niet gruwsel? Daan is het wel. Ja, dat is echt goed, hè? Al in allemaal als er niks had ik nog even een keer volgen. Maar we kennen het daar niet met genomen. Gewoon niks. Ja, maar je kon niet zeggen, dat zelfs de Monswief voor zijn piet al niet dat ding wil ik in de vinden, dan moet hij niet bij betalen. Ja, dames, ja, de mannen stopwoorden, dus dat is ook gezegd wel, ja, mee tussen. Ja, dus maar ook niet serieus. Maar voor zo'n onderwerp is het, ja, want het is natuurlijk wel heel verklaard, dus zo'n volgende. Ja, 33 en ja, je hebt geen misschien normaal is.
Dank dames. En ja, hier morgen een stukje met nog heen. Ja, Dank u.